zou er gaan gebeuren als onze prins er niet zou zijn? Als hij zich ruim hou verslapen of pinhou aan de dikke teen. Zou ons wees dan zomaar stoppen, wie een bloem veel welk in de knop. Nee, dan kunt ons oer graag boven, dan scheiden ons de leder op. Geef iedereen een punt op een rood, een ver van gooien mode, zuchtje prinsenbloed. Dan trekken we de ganse kram op kant, met polonaise en zang, de ganse avond lang. We zijn geen prins, geen adjudant. Wat kent dat geven, wat kent dat geven? Want ik de beste van het lunch, maar toch de eerste deur dan even. Maar de prins is in ons midden en daar steekt ook de rood van El. En die weten wie de beste, zongen ons lappie niks vanzelf. Toch het is goed om te weten, alleen maar voor het geval dat als de Noord ooit aan de man is, hebben we talenten zat. Geef iedereen. Duurzaam moeten ze, duurzaam. Ja, dat is goed. Ja, laatste balans nog aan. Oei, oei. Oei, oei. Groot, groot, heel red, groot. De Rotse, oranje. Oei, oei. Oei, oei. Carnavalsdancing is heel goed altijd het oplaten van de hoeigeet. Hoeigeet. John, wat betekent hoei eigenlijk? Hoei betekent helpers eigen jeugd. Dat is van vroeger, dat is nu misschien een beetje achterhaald, maar voor organiserende gommen gaat voor alles voor de jeugd. Ja, de wievelse keer doet je dat? Dit is nu de 64e. Ja. En ik hoop met coronatijd ook stiekem een beetje de hoeigeet opgelaten. Ja, zeker. Ja, we hebben 2 jaar ongeveer zussen toch het geetje opgelaten en daarvoor hebben we wel een gast hier vanavond. Ja, ja. 2 jaar geleden waren ze de Polen gevangen en die zijn net hier zijn gekomen. Die waren eerst komen, maar dat is net doorgegaan. Ja, helaas zouden we geen tijd. Ja, het is jammer. Dat is jammer. Ja. Wij van Waal hebben natuurlijk is de venster van vorig jaar en die komt uit het gebied van Keulen. Ze heet Luisa en is 11 jaar en die staat hier even mij. Hallo Luisa, wie hast du den Gate gefunden eigentlich? Also ich war mit meiner Familie spazieren und dann habe ich noch, ich dachte eigentlich, das wäre noch vom Karnevalszug noch die Reste. Da habe ich so Ballons gesehen und die habe ich dann, bin ich dahin gelaufen und habe die mir genommen. Dann habe ich das mit meinen Eltern zusammen angeguckt. Hast du sie angeguckt und da war ein Zettel drauf, hä? Ja genau, den habe ich dann im Internet mit meinen Eltern zusammen gegoogelt, was das ist und dann wussten wir, was es ist mit Und dann hast du gedacht, wow, das kommt aus Schinwald. Wo ist Schinwald? Ja. Und dann bist du eingeladen und jetzt bist du hier. Freust du dich heute? Ja. Spannender Moment? Ja. Okay, es wird Zeit, dass wir da mal dahin laufen, ne? Ja. Viel Spaß. Dankeschön. Okay, wir gaan de hoeigeet oplaten, jongens. Kom, gewoon.
die ganze geht. Hui, hui. Luisa, komm zu mir. Bitte. Hey, komm ich gehen. Du bist die Hauptperson heute. Kannst du nicht jetzt viel verloren. Alles waar rechts op poot.
Dit geet wil schuren, ja. In deze zware tijd. Ja. Wat let je eigenlijk op dan? Wat moet de goede hoeige dan voldoen? Het moet goed ruiken, moet goed gekleurd zijn. En dan maar schoon dan. En ja, nou, ja, kijk daar. Zo moet het gekleurd zijn. Oei, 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 oei. Dat moet je meer massa krijgen, er moet massa komen. Ja, stel me maar twee. Wat in de werken. Ik hoor toch een beetje kritiek. Schön de geert te zien. Ik hoor toch een beetje kritiek op de geet. Wat waren het goed? Ja, nee. Het beursgedeelte had het dikker moeten zijn, ja. Waarom dat dan vlugger dan hier of zo? Ja, ik denk het wel. Ik denk dat hem dat je het opbreken vandaag, ja. Misschien kunt het omdat je al 2 jaar geen geet meer gezien hebt natuurlijk. Dat zou misschien zo kunnen, ja. John zunt voor vaker, maar de geet, ja, gaat minder. Ja, Het had er nog een beetje mee te maken met de meer glazen bier dat men drinkt, dat zonder dat de geet wordt. nee, ga niet. Dat had er niks mee te doen. We hebben nog niks gedronken, extra nog niet. Ja, dat Om nuchter te kunnen keuren natuurlijk. Ja, zeggen we gewoon nuchter kuren. Maar we zijn wel blij dat dit weer gebeuren is. Met veel plezier vandaag hè. En dan een schöne jonge dame uit Duitsland. Oei, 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 oei. Hallo de heren alleen. De heren naar de geuren. En die geet, daar geet ze niet, daar geet ze niet, daar geet ze niet. En die geet wel geet, daar geet niet geet, daar geet die ganse geet. Hoi, hoi! En dan doen de dames, hè. Alleen de dames. Ik houd de mooi. En dan komt die. Ik ben de jager. Dan geht's los. Ja, Bist du gespannt? ja. Viel Spaß. Dankeschön. En door komen de troosters. Het eerste bultjes in de komen als 15 stuks. Kunt u erbij? De mensen het boven het bos. En op zilver de laag uiteraard. Dan komt er een eeuw in het bos. Komt de banden in het bos. En door komt John met de geet. De geet, een brede geetje. Oh. En dat is een hele mooie geet, gewakkeld man. Het gesprek in het schoot gebuurd geworden en we gaan in gewoon Julia. Ja, en we zien elkaar het leuke. Allemaal weer. Tros nummer 4. Tros nummer 5. En het wordt allemaal groter, dames en heren. Wacht op de muzikant dat hij komt en dan geeft hij zijn geven voor het liedje. En dan wordt de dronnetjes. De Schützenschlager op Und wir und unsere Stimmen ist warum bei uns ist immer was los.
We nemen het eerste. Maken natuurlijk. Dan ga ik naar boven, even een paar lui bedanken hier in het dorp. En dan gaan we het liedje zingen en dan gaan we eerst alle ballonnen van alle kinderen lopen. Dan zingen we nog eens 1000 keer het goede liedje. En dan krijgt Louisa het seintje om het door te knippen. Er is bijna geen windje, is dat erg? Dit is gieten weer. Ja, waarom? Het zonnetje schijnt, geen wind. Wat willen we nog meer? Zo, maar is het met vuile windjes, is dat slechter dan? Ja, dan is het toch eventjes helder om de tros omhoog te krijgen. En dan pas doorknippen, maar nu is dat geen probleem, denk ik. Er zijn maar geen rare straaljagers komen om de ballon uit de lucht te schieten, hè? Ja, daarvoor moet Ben dadelijk even bellen naar Maastricht en naar de AWACS. En dan krijgen we een seintje van, laat het maar gewoon. Nou, Louisa is gespannen, zoals ze dat zeggen in Duitsland, hè? Ja, het is een beetje nerveus, maar dat meidje gaat het geweldig doen dadelijk. Oké, prima. Succes. Ja, hier ook. Geen soort uitleggen wat het allemaal inhoudt, wat erop staat. Ja, dat is een symbool. En dat betekent geluk. En dat zeg ik van geluk wil ik zelf. Het anker dat steeds voor de hoofd, voor de toekomst. En het hart natuurlijk, leegte, alles. Nou jongens, het is een profetische geet. Met andere woorden, het moet groot gaan met deze geet. Geloof, hoop en liefde. Ja, hoe heb ik dat nog meer gehoord? Ik weet het een keer, ik zeg ze ook al. Ik geef het woord nog aan John. Dat kind ook beter brazen dan zeg. John, ik geef het tegen u. Nou, ik weet zeker, Joost, dat zo veel beter is brazen dan wie. Echt waar. Lieve u, allemaal van harte welkom. Het is eindelijk weer aan zoiets. We mogen met z'n allen, en vooral de kinderen, allemaal een ballon oplaten. Het heeft 2 jaar geduurd. In die 2 jaar tijd hebben we wel stiekem gegeven. Maar nu gaan we weer op een ouderwetse manier. We gaan dadelijk het gietenliedje zingen. Maar vuur, dat is zoiets is. Ik wil eerst een paar uur bedanken. Ik wil bedanken de zaadhermelie, vroeg en terug naar de zaad. Ze hebben gezorgd dat we muziek hebben gehad met de optocht. Hartstikke bedankt voor de straks hier. Dan moet ik nog bedanken natuurlijk de familie Hermes. Die zorgen hier voor veel goed geluid. Kevin, hartstikke bedankt. En ik wil bedanken alle horeca mensen hier in het dorp en allemaal nu die ons het afgelopen jaar en de afgelopen jaren allemaal gesteund hebben. Een beetje financieel, zodat we dat toch allemaal een beetje kunnen organiseren. Ik zie nog toevallig de heer Oudje staan. Jan heeft vorig jaar een geetje opgelaten. En daar staat Louisa. Jan, die heeft jouw geetje gevonden. We doen straks van even kennis maken. Wie is het met kneupen? Oh. Inderdaad, dat is inderdaad. Goed, de jongens zijn binnenweerig. Ik zal even een schuur halen, want ze moeten dadelijk toch gewoon knippen.
Thomas Wasser. Langzaam. En ondertussen roep ik dan de geitenwingster van het vorig jaar hier naar boven toe. Louisa, bied de koptelefoon. Ik moet ze even halen. Dank u. Eerst een applaus. Hier is Louisa Roberts, 11 jaar oud. De vingster van de 63e geeft met een gestik en op. Jan, hier is Louisa. Hier is Amanda. Met de boom rekening houden. Goed, we zijn bij ons gebied. We gaan even doen, nog één keer het hoeineetje zingen. En als we dan wie het hoei zingen, dan laten alle kinderen hun ballon los. Denk aan de boom. En denk aan de boom. Louisa, is ze bereid? Zullen we nog een keer het hoeineetje zingen? Die geht, daar gaat ze niet. Daar gaat ze niet, daar gaat ze niet. En die gaat, daar gaat die ganse gaat. Hoei. Niet waar. Blazen. Ja,
mensen. Ik wens jullie allemaal nog een fijne dag en maak het niet te laat. En natuurlijk, hoe die zien ze, we gaan het in de plaats staan.